Bloed in de oren. Zit 2, 1. Hou op. Niet doen, Kees. Nog een bij. Ja. Oké. Maar ik ga deze Welkom bij de nieuwe fietsvlog van Hudson. Want Pieter moet zo fijn. En zo. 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 Daar gaat onze vriend Pieter. Hij gaat voor een jaar op reis. We gaan hem vreselijk missen. Enorm missen. Oh, die is mooi. Tas. Van enorm groot. Ja. Maar naast vandaan. Fantastisch. Oh, leuke. Heel professioneel. Kijk, dat is Pieter. Nu toch even. Wat ik nu toch heb meegemaakt. We gaan je wel enorm aan de mee. Hij gaat richting Stavoren. Zullen we nou zo'n heksentoonstoon laten maken?